bent natuurlijk heel met gebouw bezig. Dat is al heel hoog, maar als je nu ziet is hij echt groot. Wat is nu het baanverloop? Heel veel mensen willen zien wat gaat er gebeuren met de achtbaan na de tunnel. In deze serie nemen we je mee tijdens de ontwikkeling en creatie van de nieuwste spectaculaire achtbaan van de Efteling. In deze aflevering reizen we mee met het projectteam op werkbezoek naar Budapest. Daarnaast wordt een van de best bewaarde geheimen van Baron 1898 onthuld. Hoe ziet het baanverloop van de nieuwe divecoaster eruit? Dit is de Making of Baron 1898. De constructie van Baron 1898 wordt in opdracht van achtbaanbouwer B&M op meerdere locaties over de hele wereld vervaardigd. Zo komt de rails onder andere uit Amerika en de unieke lifttoren wordt in Hongarije gemaakt. Ja, we zijn op dit moment in Hongarije bij de staalfabriek waar de toren wordt gemaakt. De icoon van onze attractie. Een heel groot deel ligt hier achter zoals je kunt zien. Het ligt nu klaar voor ons om te controleren. Als wij weg zijn, dan wordt hij uit elkaar gehaald, dan wordt hij gespoten en dan wordt hij op transport gezet naar Nederland. Als je de divecoasters van B&M kijkt, die lijken eigenlijk grotendeels allemaal op elkaar. Tijdens de gesprekken met de Efteling zijn ze zo enthousiast geraakt over ons ontwerp en daar ook uiteindelijk in meegegaan. Het is zelfs zo ver gegaan dat ze echt Efteling bogen die erin komen zijn gaan produceren voor ons. Deze toren is uniek in de wereld. Dit is echt Efteling. Nou, die unieke schachttoren die wordt nu geplaatst. Maar wat mensen heel graag willen weten, wat is nu het baanverloop? Heel veel mensen willen zien wat gaat er gebeuren met de achtbaan na de tunnel. Als je het station uitkomt, krijg je een steile lift, 45 graden hellingshoek en dan ga je bijna 30 meter de lucht in. Als je daarboven bent, dan ga je niet meteen naar beneden, nee, je wordt 2 seconden vastgehouden. Wij noemen dat de stop before you drop. En als je na de 2 seconden valt, dan schiet je de tunnel. Als je de tunnel uitkomt, dan krijgen we een Immelman, waar je tijdens de looping een draai maakt. Als je de Immelman overleefd hebt, dan gaan we weer naar de volgende en dat is de Zero G-roll. Zero G-roll is een kurkentrekker binnenstebuiten, waar je een gewichteloosheid voelt. Vervolgens krijg je de Spiral, dat is een snelle spiraal, gelijk als de Beetle, maar dan nog veel sneller. En als je die spiraal uitschiet, krijg je nog een laatste bocht en dan ga je opgelucht het station in. De rit duurt 130 seconden. Je gaat ruim 90 km per uur naar beneden, waarvan het snelste moment de drop is. Ik heb gelukkig al heel veel achtbanen in de wereld mogen doen. En het mooiste van deze achtbaan is dat het niet alleen een achtbaan is, maar vooral een beleving is. Dus een combinatie tussen thematisering, ontwerp en de unieke trail maakt dit tot een unieke achtbaan die ook echt alleen maar in de Efteling kan staan. Ja, we zijn in Hongarije geweest, daar hebben we de toren zien liggen in onderdelen. De onderdelen zijn hier naartoe gekomen, op transport zoals je hier ook ziet, en hier in elkaar gezet. Het gebouw, daar zijn we mee begonnen, die staat er nou en je ziet nu dat we echt naar een attractie en een baan toe gaan. Je krijgt nou echt een koppeling van gebouw-baan, dat is gewoon geweldig om te zien. Het motorblok komt binnenkort binnen en die moet nog geplaatst worden in het gebouw. Het gebouw is al dicht, we hebben één deel van het gebouw zo gemaakt dat we er los kunnen halen. En daar gaat de motor dadelijk, als het goed is, precies naar binnen en naar beneden en dan wordt hij gepositioneerd. Na het motorblok gaan we verder met de lift. Die worden nu al in onderdelen binnengereden. We hebben een soort bok gemaakt waar we ze op kunnen leggen. En de trappen die worden aan de zijkant aangemonteerd en zoveel mogelijk onderdelen worden op de grond al gemonteerd. Als je daar ook helemaal in elkaar zit, wordt hij opgetild en dan wordt hij schuin het gebouw ingetild. Naast de tunnel wordt verder gewerkt aan de lift, die straks de verbinding tussen het gebouw en de toren zal vormen. Daarnaast wordt de zware liftmotor door een speciale opening in het dak het gebouw ingehesen.
Het zal niet lang meer duren voordat het unieke baanverloop van Baron 1898 ook buiten het gebouw zichtbaar wordt. Abonneer je en blijf kijken voor meer afleveringen van de Making of Baron 1898.